And when
Al deje zašun dim dim blači voluba, pa uvnjan dim la mu otrajo. Lano i lokaj sa zbaguno, a dan majek i lom sa zečeno. Is dat de grote van de hoop? Heb je dit? Soms wel.
Onu bilirsin, bilirsin. Ne dedin? Ne dedin? Ne dedin? Bak ben de ben de. Vandaag worden jullie gedoopt. En het is eigenlijk moeilijk om dat onder woorden exact te zeggen. Wat we bedoelen, hopelijk kan je de juiste bedoeling samen met mama en papa, de juiste bedoeling aangeven, aanvoelen. En we willen zeker weten dat er altijd iemand over jullie waakt. Mama en papa en de meter en de peter. Zeker voor hen als ze pijn en verdriet hebben. Dat je wijsheid, vriendelijkheid en liefde kan opbrengen, ook in moeilijke tijden. Die gaan, komen en gaan. Dat je leven mag zo worden als in jouw mooiste droom. Maar lieve mensen, vandaag gaan we ook een beetje bidden. Ik weet niet hoe zeg dat in Tsjechisch is? Modlik. Modlik. Bidden. Modlik. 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 God Vader, als mensen elkaar welkom heten, zijt gij in hun midden. Hoe kunt gij tastbaar aanwezig zijn in dit kind, waarnaar vandaag al onze aandacht uitgaat. En dat we de kinderen die wel warm een hart, een warm hart toedragen en dat wij ze lief hebben. En wees welkom hier in ons midden, van nu af aan en voor altijd. De volkvier van mijn vrienden en kruisje. Lieve, ik ga bij een beetje naar de kinderen die mij meer begrijpen, want dat is nog een heel klein stukje. Bijna twee maanden. Jullie willen vandaag gedoopt worden. En dat gebeurt niet zomaar. Hè. Het is omdat je voor Jezus iets wilt doen. En ik heb een tekstje mee die jullie samen gaan proberen. Zet hem een beetje te samen, zo. Dan kunnen we misschien dezelfde afkomen bij ons. Ja. Oh, ik had het zeker, het zal een zeker kindje. Ik wil mijn best doen voor andere mensen. Door het graag te zijn, dat kan ik laten zijn door het taken zien, hè? Zien te maken van de, door een teken te maken van de, van de Jezus. Van de, ja, een teken van de liefde van Jezus. En dat teken, en gaan we een teken samen maken, hè? Met de mama, de papa en iedereen heeft aan het samen kruis gemaakt, hè? Naar de vader, zo, deze kinderen die met dit zo niet zo van leven. Er is een gemeenschap die blij is. De gemeenschap van mensen nood. Er is een familie, de kleine kring, die heel veel van elkaar weten. En ze komen hier met, niet om cadeautjes. Zijn cadeautjes, zijn er cadeautjes bij mij vandaag? Klein beetje, hè? Ook is dat fijn, hè? Maar we zijn hier in de naam van de grote kring van leerlingen van Jezus. En houden we onze hand. Boven de drie, nog je alle drie, die alle tijd op het met de kleine, met Melissa. Twee, dat is goed. Ja, en voor dan dat bij mij komen, want de Marian en Jean-Bolle. Ja, allemaal samen, voor jullie allemaal, allemaal samen onze handen uitstrekken over hunsjes. We steken onze hand uit als teken van bescherming en bereidheid om voor deze kinderen te zorgen. God, door uw wil en alles wat de mensen rondom ons doen, helpt gij ons als vrije mensen te leven. We willen voor elkaar een thuis zijn, een afdakje voor het hart. Bescherm deze doopling met uw liefde en zorg en geef dat gij uw bescherming voelt door onze aanwezigheid, uw liefde. Amen.
En Meter en Peters. Zitten, hier zitten Meters en de Peters. Meter en Peter. En er moeten zes zijn, toch? Ja, ah ja, zo, magnifiek. Meters en Peters. Wil jullie ervoor zorgen dat de kinderen, uw kinderen, hè, ik ga de naam noemen, Marianne, Melissa, Veronica, hè, dat die kinderen steeds mogen rekenen op jullie. En dat jullie een goed voorbeeld willen zijn voor de kinderen. Hoeft juist met een antwoord te bevestigen. Ja. Ja, dank u. Beste ouders, en iedereen die hun best doet in de opvoeding van het kind, zijn jullie bereid om deze doelgroep God te leren kennen door remliefde en verontwaardigheid, ook als het moeilijk gaat. En nu gaan we een klein stukje lezen uit de Bijbel. Ken je al de Bijbel? Nee, misschien. Ik ken nog niet, hè? Het is nog te vroeg. Dat is nog te vroeg. Dat zal ons wel leren later, hè? Ja? Ja. Ik ga een stukje vertellen hoe dat Jezus gedoopt is. Jezus is ook gedoopt, hè? Ver van hier in de Jordaan. Ik ga het u vertellen. Doopsel van Jezus in de Jordaan. Ook Jezus was naar de Jordaan gekomen, heel gewoon, niet tussen de mensen zitten. Want hij wou zich ook laten dopen, net jullie. Toen het zijn beurt was, ging hij ook gij in het water staan. En Johannes had Jezus nog niet gezien. En hij wist wel wat hij komen zou, maar niet precies wanneer. Nu zag hij hem daar ineens staan, in zijn staat en schoep. Want hij wou hem tegenhouden. Maar Jezus keek hem vriendelijk aan en vroeg: wil hij mij ook zien? Ik wil geloven in een wereld waarin het fijn is om te leven. Een wereld zonder geweld, haat en verdriet. Ik wil geloven in een wereld waarin alle mensen vrienden zijn. Een wereld zoals God zich het rond trekt. Ik heb nog een klein kaartje voor jullie. We gaan het ook samen lezen. Hè? Marianne, Melissa, Veronica. Ik ga jullie dopen met water. We hebben erover gesproken, hè? Ja. Water was er in je mama's buik toen jij je droeg. Vandaag word je ondergedompeld in het water om opnieuw geboren te worden, opnieuw durven beginnen. Ondergedompeld worden en weer boven komen. Water heb je nodig. En wat doe je met water? Drinken. Drinken. En wat nog? Wassen. Wassen, ja. Flink, flink. Wassen. Drinken, wassen. Nog zoveel dingen. En wat nog? Spelen ook, hè? Spelen. Als school, als het alweer, als het alweer, hè? En nu? Kijk te lang. Doe ze. Kijk, hier gaan we dat lezen. Wat gaan we samen lezen, hè? Dat is een M. Wat gaan we samen lezen? Met uw hulp. Kies ik voor om Jezus' manier te gaan leren. Ik laat me wassen door te nooit wil ik nog een andere weg bewandelen dan die van de liefde. Is dat duidelijk? Ja. Een weg van liefde. Wat mijn papa graag zien. Jullie beiden. Niet te veel ruzie maken of zo een beetje soms. Kibbelen, nu? Nee, niet aan het drinken. Nee, nee. Toch toppen is soms een beetje boos zijn misschien. Hè? Nee, ook niet, hè. Voilà. Ik ga me anders nu aan de doek stellen aan u. We gingen met het kleinste. Nou, dus toen bedoel ik met Melissa van deze lopen, hè? Van deze Melissa lopen. Ik ben al met alle kabinetten. Maar goed, dan kan pas op dat gelast worden, dat is geen probleem. Zo.
Melissa, om eerst de kruisknel vergeven. Heer, zegen dit water waarin we Melissa zullen dopen. Melissa, ik doop jou in de naam van de Vader, in de naam van de Zoon en de Heilige Geest. Een beetje nat door, joh. Voilà. Is het nog een beetje nat misschien? Ja. Oh, oké, zo. Dat doe maar. Het is Bas. Voilà. Dank u. Mag gaan zitten? Ja, mag u zitten. En nu de tweede, dus de zevende. Ja. Nu Marianne. Marianne. Dat is het. We mogen mij komen? Kom. Nee, ja, zo magnifiek, jong. Marianne. Gaan we nu een keer heel stil maken? Marianne. Ik doop je in de naam van de Vader. In de naam van de Zoon en de Heilige Geest. En nu, Veronica. Dat is Marianne, hè? Marianne? Veronica. Sorry, excuseer, natuurlijk. Nee, ik heb je opgezegd. Doe Veronica. Veronica. Veronica, ik doop jou in de naam van de Vader. Papa, nu wat ik het niet meer. In de naam van de Zoon. En de Heilige Geest. Voilà. Zet u doet. Proficiat. Komt u wat te weten. Ik ga je een kindje zoeken met olie zalven, hè? Melissa. Je behoort tot het koninklijke volk, houdt dan zalfje in de naam van Jezus Christus. Amen. Veronica. Je behoort tot het koninklijk van God dezelfde in de naam van Jezus Christus. We moeten een keer ruiken. Ligt dat goed? Nee. Je behoort tot het koninklijk van God dezelfde in de naam van Jezus Christus. Dat is al. Kijk, van de drie kaartjes mocht je van alles. Ja. Daar, drie kaartjes. Ja, haast de laag. Boek. Oh nee, welke. Papa.
Onze Vader, die in de hemel zijn, uw naam wordt gezegend, uw wil komen, uw wil geschieden op aarde, zoals in de hemel. Geef ons, Heer, ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwaad. Zet het nog een beetje, zit er nog een klein beetje in, hè? Gaat het nog een klein beetje, hè? En nu willen we ook op tijd nog een gebedje doen naar onze lieve vrouw. Kijk dat lieve, onze lieve vrouw. Kun je onze lieve vrouw staan? Daar is het in de kerk toch zo. Maria, hè? Ja. Heilige Maria, met een eenvoudig hart komen jullie bij Jezus. U bent zoveel meer dan wij. U weet dat die kleine mensen blijven. Doordat de zorg voor de kinderen en voor onze ganse gezin nemen. Help ons ook ons gezin verder naar God te leiden. Inspireer ons bij het uitbouwen van ons huis tot een stille thuis. Waar het goed is om te wonen, waar onze liefde voor elkaar blijft groeien. En dan, dat is het belangrijkste. Lief zijn voor elkaar, dat vraagt Jezus. Goed zijn voor elkaar. He? Voor alle mensen, waar ook ter wereld. Dat is onze boodschap. Samen met het kleine zus. Waar is het? Als die schint op, dat is al daar. He? En vandaag gaan we ook naar huis met mijn mama en papa. En we moeten ook een zending geven. He? Vader, zegen deze jonge gezin. Geef hem ogen. Oogjes. Om het goede te zien. Een mond. Een mondje. Een mond die praat om mensen aan te moedigen en om de waarheid te spreken. Ik zegen jullie handjes. Om al die troost en kracht te omarmen. En je voetjes ook. Je voetjes. Haal naar hen die mensen die hulp nodig hebben. En maak zijn hart tot een huis. En maak uw hart een huis waarin vele en warmte thuis nog blijven komen. Ja, is het duidelijk? Ja? Dus goed zijn voor elkaar. Dat een warm huis in een warm huisje. Zijn er kinderen een warm huisje? Ja. En dat, mocht ze nu eigenlijk met zuipen, ze gaan naar de avond blazen. Mocht ze uitblazen nog? Nee. Ja, dat was ook niet. Dat is een hartstikke. Dus het is ondersteld. Dat is een
Ga ze schitteren, tante stellen. Ja, maar dat is een voordeel. Wat schittert, Nee. Voordeel, André. Kom ze schitteren. Collega, moet ik ook deze afzetten? Oh, niet. Dat is toch hoog. Moet ik ook deze afzetten als je ja. Ja. Is dat wonderbaar? Voilà, kijk. No lido ti vigeniam krešňat kelandia. Baro, sa gođe zebla, kjede zlu.
mazora duhimo ai chodoho ai melosha muhino baro baro sakojes kedezuma de vaka muhino Thank you.
het gezin. En ik denk dat het straks ik zo graag wat dan wel. Zit, het is mijn zin, ook al met je gezin. En ik denk dat het straks ik zo graag wat dan wel.
vertellen. Sinds deze. Anna, dat zoek ze net uit de batterie. Anna. Zes al iets uit. Stan op jullie, Anna, dat zal ik zeggen hier. Zoek ze net uit de.
Ja,
radio i mi parkino u mišću na letu. Ajde, Djana, prelak, prelak, din minut. Ej, Janina, Stanno lasciando solo da te, dimmi chi ne cosa che sta facendo,